Ja, genoeg. We vragen ons hier van jou immer wat te zijn. En we willen niet van jou bloß immer een beetje meten wat we doen willen. Dat is alles wat we van jou willen. We willen krijgen nu groot. En dan nu dat, dan willen we je een leer brengen. En zo, wat deze broeder hier al doen, ik wil je schon mal laten je bereizen, wanneer we eens willen. Genoeg. En zo, we zien dat in de Bijbel op vele steden zien we dat Jezus de warning en de worden falsche leren komen in de wereld. En zo, dat is wat Jezus zei. En zo, wat meint dat? Is dat en de zegt ook, de zand ook al. De zegt, de waren komen, de zand ook al falsche leren. En zo, nou ja, allemaal zeg ze gaan aan de rechte leer. En zo, we geloven ook, we gaan de rechte leer, we nemen de bloß van hieruit, niet? En zo, nu wat we willen wegen de falsche leren ook in de wereld zijn, zo we willen nu nog een rij van leren uitbrengen, wat ons dat woord Gottes dan zijn. En zo, dat is wat we hier zijn opgekomen. En zo, we willen nu het motor spreken, schickt het weer, laat je een vriend aan. En zo, we willen bloß einfach zijn alle te leren van einer den anderen. En zo, we willen hier dan een rij van leren uitbrengen. En zo. Ja, dat is wat we willen. Ik geloof, Brother John had nog wat te zeggen. Wat we vragen is, wanneer je wil, moet je geduldig toehouden en vielleicht niet te zeggen, aber Fehler kijken. Want we Fehler merken, we zijn alle fehlerhafte mensen. En wie kan het ook zijn in de Bijbel, dus de Juden, die kijken immer auf an Jezus, want hij, besonders, wat ik denk aan de ene Sheikh, wo wir wat een verdriede hond hadden, die veel heilung. En dan zei hij dan tegen hij zou zijn hond uitstraken en dat Jezus te heilen. En dan weer de Juden zeggen, dan denken ze top zongen en dan willen ze zijn wat ze aan kunnen dood maken. En wegen hij de waarheid eruit brengen. En hadden aber niet ooit dag. Den nog niet aangegeven wat er passiert wird, dat er geheilt wird. Aber zij den kritiseren dat hij aan Sabbat hat geheilt. Nee? So dat wichtige ding, dat de Heilung, den sie nicht aangegeven ab, aber wat er nicht so wichtig ist, ist der Sabbat. Ich sage nicht, dass er nicht wichtig ist, aber dort wir ein kleiner Ding ist der Heilung. En zo kijken we maar bloß aan het gezaad wat dat weer en niet naar de waarheid. Nee? Ja, dat is correct. Dat is een guter punt. Du weet, als ons dat wichtig, we willen abhören, man. Als je gerne denkt, dat ze starten een falsche leer, zo we willen zijn. Bloß een rij van leren brengen, wat we biblisch zijn, niet? Als Jana leert dat ze dit en daar leert dat zo en we willen dus zijn van buiten te blijven, aber einfach sagen, we waren Fehler mehr. Wo möglich war, das haben wir ein bisschen was kommen von dort. So, aber wir wollen dort versehen, dass wir kann so ein Utlohn, gerne haben so eine Lehre, das ab den, wir wollen bis einfach einmal die Grundlehre mitbringen. Und so, das ist die erste Thema auch, die erste Lehre, ich kann mir mit euch immer von Thema reden, aber die erste Lehre, was wir wollen mitbringen. Und so, seht heute, die wollen meist verzeihen die nächste Video hier en dort wird dann eine Lehre sein und dort wir wollen die Grundlage von beten. So, das ist die erste Lehre. Und so weil wir sein zweistärkte Werk der Monat. Zweite Monat weil wir sein Rüte bringen. Was wir tun ist, wir stehen uns ein Herd getauft und dann do wir alle taub als Familie, do wir das dann taub studieren. Daartje werk, we gaan dan allemaal 2 weken om dat studeren en dat ons dat klaarstellen. En dan nu dat, dan doen we dan dat hier uitbrengen. Zo dat is wat we dat willen doen. Zo ja, dit is voor nu alles. En ja, en wat aan ziel is de waarheid zijn uit te brengen. We kunnen zijn, er zijn veel dingen wat ze zijn op YouTube en we willen zijn de waarheid. Er zijn vele wat ook waarheid doen, maar we willen ook een van deze zijn, want de waarheid. Ja. So, wat we willen is
dat zal allemaal de Bijbel staan en dan je kan je dat zelfs nu lezen. Ja, alle man zat toe en de blera toe en blera toe en blera toe en de kik. En wanneer op een zal wo de waarheid uitkomt, dan dat kan een onderscheid maken in het leven. En zodat dat krijgt wat aan ziel is. Dat we waren in de nächsten zien phone op een te tot aankomen, dat die wat klikken wat aan deze man te zijn en dat die waren de waarheid hier. En zo, omdat we leren kan, hebben we geen grens. So, dat is heel wichtig, dat we met leren bekend zijn. En zo, gaat met kind weer. En we hören ons in de nächste lied aan wat we dan weer uitbrengen, de nächste livestream. So, zet het dan je status nog, check dat weer en we hören ons toe. So, we freuen ons, hier zo te zijn. Want we hier niet zijn, maar ons scheiden zijn en freuen ons hier, vielleicht we te begehen. So, ja, dann Gott seine Beschützung mit Ihnen.